Welkom bij een nieuwe aflevering van Bijlmerstijl. Het programma waarin jonge mediamakers op pad gaan met twee Amsterdamse helden. Yo man. Vandaag zijn dat danser en choreograaf Gregory Albertson, beter bekend als Shaggy. En professioneel basketballer Wordy de Jong. Hier ben ik opgegroeid man, dit is het Uiterlijk Huis. En ik ben hierboven begonnen met dansen man. Gaan we checken? Ja, let's go. Ja, hier maakte Gregory zijn eerste moves en inmiddels is hij een grote naam binnen de danswereld. Als danser, maar ook als choreograaf werkte hij mee aan talloze projecten, shows en videoclips. Nou, hier zijn we dan man, dit is het balkon. Mijn kamer was hier, dus hier hebben we letterlijk de eerste moves plaatsgevonden. Op deze vloer, ja zeker. Ik kwam hier met mijn vriend Jeffrey die hierachter woonde. En zetten gewoon een kartonnen vloertje op de grond en begonnen met breakdance hier. En eigenlijk vanaf hier is het begonnen en daar heb je ook het Belmond Park Theater. Ik heb ook een paar shows daar gedraaid. Daarachter heb je het Kwakkoeveld. Ja. Daar heb ik letterlijk ook mijn eerste optreden gehad. Oh, en dat werd ook uitgezonden op de box toen de tijd nog, weet je nog? Ja. En zijn talent viel al snel op. Al na 3 maanden had hij een klus te pakken als dansdocent. Ik werd gewoon, ja, gewoon voor het in het diepe gegooid. En hier heb je klaskinderen, ga die maar les geven. Kijk maar wat je ermee kan. En ja, nu zijn we 12 jaar later verder en ik geef nog steeds les. En ik maak mooie voorstellingen en ik maak mooie shows. Toen je pas begon, waar haalde je inspiratie vandaan? In je moves? Ik haalde voornamelijk inspiratie echt uit de artiesten die veel met dans bezig zijn. Dus ik keek altijd sowieso op naar Michael Jackson, Justin Timberlake, Usher. Dat was ook een beetje die periode van Justin Timberlake, Usher. Dat, yeah. Toen kwamen ze altijd met hun dansers. Dat vond ik heel vet. Omdat ik gewoon zulke grote shows wou dansen. Mijn eerste dansleraar, en hij komt ook uit Zuidoost, STK. Hij heeft met Spice Girls gedanst, met Missy Elliott. Oh, dus moeilijk. Toen hij dat vertelde was ik in die wow, oké. Okay. Zo op wereldtournee gaan lijkt me echt vet. Ik word zo wel geïnspireerd door mijn eerste hip-hop docent. Maar als ik bijvoorbeeld naar die jongeren van nu kijk, die doen al die nee-nee dingetjes, weet je. En dat is ook weer inspiratie, omdat zij brengen weer de nieuwe bewegingen. Een mooie carrière dus. Maar ook daarin waren er soms flinke tegenslagen waar Gregory doorheen moest. In 2009 ben ik naar LA gegaan voor auditie. En dat is wel eigenlijk een van mijn zwaarste tegenslagen. Ik ging daar gewoon trainen. Toen zeiden ze, hé, dit is een leuke auditie, wil je meedoen? En ik dacht, yes. En dat was voor de choreograaf van Justin Timberlake. En precies in die auditie, wanneer ik moest freestylen, breek ik mijn enkel. Oh jee. Ja, en ik was niet thuis, dus ik zat ook ver weg. En ik had weinig mensen die ik kende om me heen. Dus daarnaast heb ik eigenlijk een half jaar stilgezeten. Voor de doktoren zeiden in het begin, ja, dit gaat hem niet worden. Maar ik ben heel erg goed ondersteund door mijn fysiotherapeut. En die heeft me gewoon weer strak erbovenop geholpen. Dat ik na een half jaar weer gewoon kon zeggen, oké. Ik ga het nog 1 keer gewoon proberen, kijken wat ik ervan kan maken. En ja, dat is 2009 dus. Dat is nu 2016. Ik ben nog vloeiend in lekker bezig. Ik ben vloeiend in beweging. I'm alive and kicking. Ik gooi salto's nog steeds. Ik spring nog steeds hoog. Niet zo hoog als jou, maar. Oké, genoeg gepraat. Tijd voor wat moves. Dan kijk je naar, dan ga je met je hoofd naar je handen. En dan met je schouders naar voren. En dan met je hoofd. En dan met je schouders. En dan terug. Ah, kijk, zie je, kan een beetje roken. Dan kan je ook opzij kijken. Hé, hey, we hebben een robot hier. Ja. Dus volgende keer als je scoort, dan wil ik je zo zien, hè. Wil je hem zo zien? Nou, het is mooi dat we hebben kunnen zien waar jij bent begonnen. Nu ga ik je meenemen naar waar ik ben begonnen. Ah ja, is cool, man. Gaan we een beetje basketballen? Ja, let's go. Ja, let's go. Straks dus het pleintje van Wordy, maar eerst signalen uit de buurt. Ook deze week gaan we op zoek naar signalen uit de buurt. Iedereen kent het of heeft het wel eens gedaan. Zwart rijden. Maar hey, wat moet je als je geen geld hebt om te reizen? Vandaar de stelling, openbaar vervoer moet gratis zijn. En we gaan kijken wie het daarmee eens is. Ik vind het niet dat het helemaal gratis moet worden, maar voor mensen die bijvoorbeeld niet altijd hun OV kunnen opladen. Weet je toch, mensen, minder bedeelde mensen, dat ze tenminste een % eraf krijgen, dat ze gewoon het kunnen permitteren om te reizen. Want ik, als ik geen geld heb, dan ga ik gewoon achter iemand aanlopen. Ik heb een beetje scheid. Ja? Openbaar vervoer moet gratis worden. Ja? En waarom moet het openbaar vervoer gratis worden? Dan hoef je niet steeds je OV te gaan laden. Ja. Ja. En hoe denk jij? Dat het gratis moet zijn. En waarom vind jij dat het gratis moet zijn?
Omdat je steeds voor een kaartje moet betalen. Ik ga de in de uit. Ik ga de in de uit. Ik ga de in de uit. Ja, ik ben er mee eens. Want je geeft ook studenten OV. Dus ik denk vooral voor studenten, het moet dan gewoon vrij zijn. Ik zou het er zelf niet mee eens zijn. Ook gewoon omdat heel veel mensen gewoon zwart rijden vooral. En ja, het is wel iets, we moeten in de maatschappij geld maken op iets. En dat is gewoon een manier waar ze zeg maar, ook iets op kunnen maken. Zeg maar. En waarom moet het voor iedereen gratis zijn? Gratis? Ja, iedereen struggelt wezen met huur en lasten. Dus het zou fijn zijn als het gewoon gratis is, toch? Ik ga de in de uit. Ik ga de in de uit. Ik ga de in de uit. Wat vindt u van het feit dat mensen zwart rijden? Slecht. Heel slecht. En waarom vindt u dat slecht? Ja, wat moet ik zeggen? Ja, slecht. Mensen hebben geld, maar die kaart is niet zo duur. Dat kan niet betalen. Hè. Beter betalen dan zwart rijden. Problemen met de gemeente en politie en dit en dat. Dat er dan meer mensen gebruik van kunnen maken van het openbaar vervoer. Want het heet openbaar vervoer, dus dan zou iedereen er gebruik van moeten kunnen maken. Maar omdat het heel erg duur is, kan niet iedereen gebruik maken van het openbaar vervoer. Ja man, als je nou hier nu naar Centraal gaat bijvoorbeeld, ben je 6 euro kwijt man. Dat is fucked up duur toch? Daarom. En rij je wel eens zwart? Ja man. Het kost zakken voor geld, echt. Als je hebt opgeladen en je bent bij je plaats van bestemming, nou dan kan je weer opladen. Gratis is altijd leuk voor Nederlanders, denk ik. Maar als je betaalt, dan heb je toch wel meer respect voor waar je gebruik van maakt. Het hoeft alleen niet zo duur te zijn, nee. Kan je dit kaartje betalen omdat je geen geld hebt? Of is het zo van, ik wil liever mijn ijsje kopen? Ik wil liever mijn ijsje kopen. Dat dacht ik ook, dankjewel. Terug bij onze helden gaan we naar het pleintje waar het voor professioneel basketballer Wirty de Jong allemaal begon. En dit was gewoon een vast pleintje voor mij waar ik gewoon elke dag, gewoon dagenlang, nachtenlang kwam spelen. Nou, basketbal zit een beetje in de familie, bij mijn vader. Mijn vader speelt heel veel, heeft vroeger heel veel gespeeld. Bij mij op de galerij speelde ik heel vaak met twee dames, twee meisjes. En die zeiden op een dag van luister, wij moeten naar training. En ik vroeg naar waar en ze zeiden basketbaltraining, dus daar ben ik meegegaan. En toevallig was dat bij een oude teamgenoot van mijn vader, ja. Bij Club 2000. En daar is het in principe voor me begonnen. Er was nog geen competitie toen bij Club 2000, dus het was eigenlijk alleen maar trainen en gewoon veel leren. Kijk hier, we hebben een bal. Eigenlijk moeten we even een paar mooie moves van je zien. Hè? Afgelopen zomer tekende de jong bij de Franse club Boulogne-sur-Mer. In Nederland speelde hij voor Rotterdam Challengers en ZZ Leiden. Ook speelde hij voor het Nederlands Nationaal Basketbalteam en heeft tientallen interlands op zijn naam staan. Het zijn echt hele mooie dingen die op mijn pad zijn gekomen door basketbal. Ik speel nu volgens mij 4 jaar nu voor het Nederlands team. Ik heb de wereld gezien, of ja, ik heb heel veel van de wereld gezien. Inmiddels is Wirty dus gestart met een nieuw avontuur in Frankrijk. Maar ook hij maakte na een avontuur in Amerika dat niet verliep zoals hij hoopte, een zware tijd door. Toen ben ik teruggekomen, was ik niet gemotiveerd. Ja. Ik had geen zin meer om te basketballen. Maar door middel van de mensen om me heen, familie, vrienden, hebben ze mij geholpen en heb ik het weer op kunnen pakken. Tof. Ik vind het wel tof dat we eigenlijk allebei naar Amerika zijn gegaan om je droom daar te gaan zoeken. Ik ben teruggekomen omdat ik dus mijn been had gebroken en toen had ik ook zoiets van, oké, Amerika is niet echt mijn plan. Nee. En ik ga gewoon lekker vanuit hier bouwen. En je ziet, we zijn er nog steeds. Dus dat vind ik wel echt tof, zeker, man. Ja, sowieso, broer. Zeker. Echt. Ja, het is niet altijd makkelijk geweest. Maar het is wel gewoon uiteindelijk voor mij toch wel een beetje motiverend geweest. Ja. Er zijn veel mensen geweest die zeiden dat ik niet kon. Dat ik niks zou bereiken. En toch sta ik vandaag de dag nog steeds te basketballen. Ja, en op topniveau. En, ik bedoel, ik ga mooie dingen zien waarschijnlijk. Frankrijk, deze zomer weer een Nederlands team. Ja. Dus het komt allemaal zeker. City! No man! Mooi om weer even hier te zijn, waar we vroeger zijn begonnen. Hè? Ja, zeker. Het brengt weer mooie herinneringen. Zeker. Ook goed om je weer te zien en bij zeker. Te praten over wat zeker. Je gaat doen. Zeker. Ik wens je veel succes dankjewel, in Frankrijk. Man. Ja, het is op naar een mooie tijd en dan komt nog heel veel mooi. Ja, mee. Zeker. Maar weet je wat ook mooi is? Mijn shot. Oh! Nice!
Naast sportief en danstalent komt er ook veel muzikaal talent uit Zuidoost. Yeah.